Ik ben Andrea en ik heb narcolepsie. Als je narcolepsie hebt, dan val je overdag soms zomaar in slaap. Daar kun je helemaal niks aan doen. De kinderen op school vonden het eerst heel raar. Sommige kinderen pesten me ermee. Maar nu weet iedereen op school wat het is en zijn ze lief voor me. Soms heb ik ook cataplexie. Dan worden mijn spieren helemaal slap als ik bijvoorbeeld moet lachen. En 's nachts had ik ook vaak hele enge dromen. Met medicijnen gaat het nu beter. Ik moet af en toe wel slapen overdag. Het minst leuk vind ik dat ik overdag in slaap val. Maar met medicijnen kan ik bijna alles doen wat de andere kinderen ook doen.